vol, nog één gasbol. Wie loopt er wel echt door als we terug voor Burgergrond? Toch nog één, nog even door. Toen zijn de lampjes die schenen in de duisternis, die komen en langzaam verdwijnen, omdat het einde op tocht is. Overal stromen de mensen met lampjes gans versierd. De meeste van die kinderen, dus wordt al samen doorgevierd. Lyrisch rolt op dinsdagochtend, we hebben weer wat nieuws bedacht. Want bij onze vasteloven huren lampjes in de nacht. Met dichtdoezen dan weer trekken we door Blierik heen. Blierik strol, nog één gasbol. Wie loopt er wel echt door als we terug voor Burgergrond? Toch nog één, nog even door. Wie zullen hier niet ontbreken, zien van de party. Dit vult wie een warme deken en weer een stollezie aanzien. Dat wie dit mogen beleven, het duister wordt gekleurd. Met lampjes die ons licht geven, zo wordt gans Blierik opgefleurd. Blierik rolt op dinsdagochtend, we hebben weer wat nieuws bedacht. Want bij onze vasteloven huren lampjes in de nacht. Met dichtdoezen dan weer trekken we door Blierik heen. Blierik strol, nog één gasbol. Wie loopt er wel echt door als we terug voor Burgergrond? Toch nog één, nog even door. Blierik strol op dinsdagochtend, we hebben weer wat nieuws bedacht. Want bij onze vasteloven huren lampjes in de nacht. Met dichtdoezen dan weer trekken we door Blierik heen. Blierik strol, nog één gasbol. Wie loopt er wel echt door als we terug voor Burgergrond? Toch nog één, nog even door. Wie loopt er wel